We zijn halverwege en dat betekent dat alles verandert. Expeditieleden, pak al jullie spullen. Jullie keren hier niet meer terug. Afvallerseiland wordt opgedoekt met een spannend duel. Het is ongelooflijk knap van je dat je nog steeds in de game bent. Klaar. Einde. Naar huis. Kamp Noord en Kamp Zuid hebben wekenlang uitgekeken naar dit moment. De samensmeltingsproef. De kampen worden samengevoegd, maar niet voordat ze een zinderende proef hebben gespeeld. Go! Ik ben nu wel echt op mijn allerzenuwachtigst. En Lies heeft gewonnen! Yes! Het avontuur strandt voor 2 van onze expeditieleden op een touwpuzzel. Nou, ik ben gewoon in shock. En dan valt mijn zo ver mogelijk komen in expeditiedroom echt weg. Koen en Robin nemen veel te vroeg afscheid, terwijl de rest mag aanschuiven bij een onvergetelijk samensmeltingsdiner. Een fucking handvat! Holy shit, echt niet normaal. Lies geniet van haar overwinning op Winnaarseiland. Het is gewoon echt luxe. Maar op Samensmeltingseiland Niet meer mij naaien, hè? is het gekonkel alweer in volle gang. We zijn natuurlijk nog met Zuid in de meerderheid. En ik denk dat we de momenten moeten vastpakken door op Northern en of Sea te gaan. Je denkt toch niet dat ik mijn fucking mattie ga naaien om verder in het spel te komen vol met slangen en een wespennest? Het is dag 20 en de samensmelting is een feit. Maar de eenheid in de groep is ver te zoeken. Er is een pijnlijke tweedeling voelbaar tussen Oud-Zuid en de vrienden Nordin en Jurendi. En dan zijn er ook nog de zware omstandigheden die hun tol gaan eisen. Jij een beetje geslapen, Marie? Nee? Wat hebben we dan? Nou, ik heb al een tijdje last van mijn buik. Ik kan gewoon absoluut niet naar het toilet. Oh, shit. En vannacht heb ik zo'n kramp gehad. Het was gewoon echt een helse nacht. Oh, shit. Ik word gewoon de afgelopen 2 nachten wakker. En soms toch even huilen. En proberen stil te zijn om niemand wakker te maken. Het begint zo langzamerhand een beetje aan me te vreten dat dat gebeurt. En ik vind het heel kut, omdat je hier gewoon graag wil zijn. Ik moet echt ergens een krachtenbasis halen. Ja. Gaan we je bij helpen vandaag? Nee. Na het winnen van de samensmeltingsproef heeft Lies afscheid genomen van de rest om te vertrekken naar Lima, het winnaarseiland. Helemaal alleen. Maar dat is na 3 weken ook wel eens lekker. Ik voel me heel thuis hier. Heerlijk. Ja, ik ben het ook heel erg thuis aan het maken gelijk door dat huisje gezellig te maken en te doen. En ik ben alles aan het verbouwen. Ik heb lekker waslijntjes opgehangen en lekker al mijn wasjes gedaan. Want het is eindelijk weer mooi weer, dus het kan weer drogen. En een lekker slaapplekje. Prachtig eiland. Ja, dat klinkt in mijn oren als een all-inclusive vakantie zo ongeveer. Een nadeel van Winnaarseiland? Je hebt geen idee wat er met de rest van de expeditie gebeurt. Ik ga ervan uit dat er vandaag een proef is. En dat de winnaar deze kant op gaat komen met misschien mensen erbij. Ik had zelf natuurlijk in eerste instantie het idee dat ik ook mensen mee mocht nemen. En ik had zelf besloten Nordin en Amier mee te nemen. Dus het zou natuurlijk heel mooi zijn als een van de 2 hier toevallig dan ook terechtkomt.
Maar helemaal zonder gevaar is het leven op Paradise Island niet. Er is een kooltje ergens naartoe gesprongen en ik ben daar op gaan staan. En dat was gewoon een flink kooltje en dat is gewoon echt op het midden aan de onderkant van mijn voet. Zit daar gewoon nu een flinke brandblaar. Ik ben wel een beetje bang dat dat nog wel een nasleep gaat hebben de komende dagen met proeven, et cetera. Want het is wel echt een flinke blaar aan het worden. Dus ik ben een beetje pissig op mezelf. Dat ik eigenwijs toch op mijn blote voet blijf lopen de hele tijd. Zo, dit is wel een aardige jungle hoor, dit. Ja, dit vind ik wat anders dan Kamp Zuid. Ja. Heel cool. Hey, straks hebben we een game. Ja. Moeten we dan nog even van tevoren hebben bepaald? Die was waar. Kijk, je hebt Noorden met een munt. Maar Noorden die is straighten voor mij aan alle kanten. Dat die gaat er vanavond inzetten. Ja, dat hij zegt, of ik win en ik ben een ronde verder, of ik zet hem in en ik ben een ronde verder en dan ga ik proberen die daarna te winnen en dan ben ik zo al 2 rondes verder. Want hij zegt, ja, het is Sia of ik die als eerste eruit gaat. Hij en Sia zijn de volgende. Want zij zijn de sterke spelers van Kamp Noord. En wij zijn, ongeacht dat we nu met z'n allen zijn, nog steeds Kamp Zuid. En wij gaan 1 voor 1 gaan wij Noord eruit werken. Er is sowieso geen kans dat hij zijn munt aan Sia gaat geven. Kleine kans. Maar dat zou wel briljant schaakspel zijn. Ja. Ziek schaak. Nee, dan zijn ze de volgende die eruit vliegen. En als Sia wint en Noorden zijn munt inzet? Ja, dan moeten we een ander plan hebben. Dat is de worst case scenario, maar het mag gewoon niet gebeuren. Deal. Duidelijk. Nou, oké. Mooi, gaan we nog een stukje verder? Op safari. Ja, waar we hier eigenlijk voor kwamen, jongens. Ja. Geen konkel meer. Echte jongens in de jungle. Oud-Zuid is veruit in de meerderheid en dat is een riante positie. Maar dan moeten ze wel allemaal aan boord blijven. Ook Marieke. Natuurlijk ga ik mee in het spel, maar ik vind het gewoon moeilijk. Omdat ik me gewoon zo niet lekker voel. Ja, nee. Ja. Maar Dus, je hoeft niet met ons mee te doen en je hoeft niet te blijven voor ons. Je blijft altijd hier voor jezelf. Ja. In dit spel. Ik wil niet dat het strategisch slecht uitkomt, weet je. Al zou dat zo zijn, heeft dat nog geen voorrang op jouw gezondheid. Ja, dat is ook goed. Goed zo. Top. Hij is een hele fijne soort van vertrouwenspersoon. En iedereen wel aangegeven van, joh jongens, ik zit wat lager in mijn energie. Maar ik probeer wel door te zetten en hopen dat het zichzelf op een gegeven moment oplost. Maar voor nu voelt het allemaal niet fijn. Lekker koken. Oh jongens, ik heb er zoveel zin om een game te doen. Ik vind die games zo leuk. Maar hoe? Ja, ik vind het gewoon leuk. Ik vind het gewoon echt leuk. Ik kijk er echt naar uit. Ik begrijp gewoon niet dat mensen uitkijken naar een proef. Ik vind het gewoon niet echt fijn om geconfronteerd te worden elke keer maar weer met mijn eigen tekortkomingen in zo'n proef. Maar ja goed, dat had je vroeger op school natuurlijk ook mensen die proefwerken leuk vonden of zo. Ja, dat zijn hele enge rare mensen. Daar moet je normaal gesproken een beetje mee uit de buurt blijven. Dit survival heb ik nou wel een beetje gezien voor de derde keer zo'n hut en hout en vuur en... Ja, daar zat ik ook wel. Die game is elke keer leuk. Het bouwen, dat heb je al wel gezien. Ik ben geen Bob te bouwen. Hierna hoef je niet meer te bouwen. Of blijven winnen, dan kan je in een hangmat slapen. Ja, dat lijkt me echt inderdaad goed. Ja. Ik ben gewoon gebrand om te gaan knallen. Want ik ga sowieso niet laatste worden. Het is de eerste individuele proef. En ik heb er zoveel zin in. Sommige mensen die een munt zouden hebben, die zouden dat geheim houden. Maar ik weet dat ik 1 iemand kan vertrouwen. En dat is Sherendi. Ja, deze. Thanks. Maar ik wil mijn maatje, koste wat kost, erin houden. Want ik ben geen snake. En of dat nou wel of niet handig is voor mijn positie, interesseert me helemaal niks. Dus ik geef het meest waardevolle wat je in deze spel kan hebben, weg aan een vriend, zodat wij lol kunnen hebben met z'n tweeën. We zouden Sherendi eruit willen stemmen. Maar die kan natuurlijk ook zomaar winnen.
Dus dan heeft hij immuniteit. Wat gaat er dan gebeuren? We komen aan bij de proef en er is een of ander piratenstuurtje. En ja, je ziet allemaal touwtjes met stokjes hangen. Dus ik hoor om mij heen al dat mensen zeggen, ja, dit wordt planken. Welkom expeditieleden. Vincent. Ja. Nieuw eiland, hoe bevalt het? Nieuw eiland was even wennen in het begin. We moesten natuurlijk alles weer van de scratch opbouwen. Maar dat hebben we in een razend tempo gedaan. Echt, Bob de Bouwer zou er trots op zijn. Oké. Dus de samenwerking verloopt gewoon soepel? De samenwerking verloopt uitermate soepel. Iedereen werkt mee. Ja. Kevin. Ja. We gaan de individuele fase in. Ja. Hoe voelt dat? Je strijdt voor jezelf. Ja, nou ja, we hebben er al één gehad natuurlijk. En daar was ik niet heel trots op mezelf. Door het oog van de naald of door het balletje van de touw, of hoe je het wil noemen, op het laatst. Dus ik vond dat doodeng. En ik ben nu wel gebrand om mezelf in ieder geval beter eruit te laten komen. En deze, ja, je gaat hem nog uitleggen, maar ik ken hem. En ik heb hier heel veel zin in. Heel veel zin in? Ja. Lieve mensen, we gaan beginnen. Het doel van deze proef is om zo lang mogelijk aan dit touw te blijven hangen. Je staat straks hier op de plank met je handen naar achteren, hangend aan dit stokje. Dit touw is bevestigd aan dat wiel. Nou denken jullie, waarom? Dat is om het af en toe wat interessanter te maken. Ik draai zo nu en dan aan dat wiel en dan wordt het touw langer. Je komt dan lager te hangen en het wordt dus zwaarder. Degene die het langst weet vol te houden, die wint deze proef. En daarmee immuniteit. Degene die als eerste loslaat en valt, die krijgt op de volgende eilandraad een stem tegen. Maak jullie klaar. Ja, ik heb wel een paar maandjes in de sportschool gestaan om mezelf voor te bereiden. Maar kijk, ik ben geen C. Oké dan, expeditieleden. Zijn jullie er klaar voor? Ja! Pak je hendeltje maar. Ga maar staan op je plank. Ik tel af van 5 naar 0 en dan start deze proef. In 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dat ik zie dat jullie goed staan, geef ik jullie touwen wat extra lengte. Sadistisch als Edson is, geeft hij gelijk een zwieper aan het stuurtje en zakken we voorover. Je merkt gelijk aan je onderarmen dat het begint te kriebelen. Armen gestrekt, rug recht. Hou die focus. Ik ga draaien, dus het touw krijgt meer lengte. Edson heeft de controle over onze pijn en gaat beetje bij beetje ons steeds verder laten zakken. En ik merk direct bij de eerste van oei, het moment dat hij gaat draaien is een heel cruciaal moment. Want je shockt inderdaad een klein beetje naar voren en dat gaat niet heel soepel. Dus dat zijn momenten dat je echt goed moet vasthouden. Als ik maar niet de eerste ben die valt. Ik wil die stem bij de eilandraad niet tegen me hebben. Ik kijk een beetje naar Linda. Ik denk misschien dat Linda er ook nog wel moeite mee heeft. Hou vol. Vincent is de eerste die loslaat. Er komt een eilandraad. Er zal iemand weggestemd moeten worden. En ik ben niet, denk ik, degene die op de radar zit. Ook Marieke laat los. En dan baal ik ontzettend van mezelf. Ik kan het gewoon fysiek niet redden.
Gewoon te veel buikpijn. Ook Linda valt af. Ik voelde gewoon heel snel al dat die handen er geen zin in hebben. Dus ik denk, gaan we weer? Geef eens een ander ledemaat deze proef. Waarom moeten wij nou weer het zware werk doen? Er zijn nog 7 titanen over. Hou die focus. Ik draai aan het wiel. Het touw wordt dus weer langer. Ik hang eigenlijk wel lekker. Mijn spieren gaan goed. Ik voel me af en toe een beetje glijden met mijn handen. Dus ik herpak me een paar keer. En elke keer als ik me weer herpak is even wel een gevaarlijk moment. Dat je verliest even die balans. Maar zodra ik weer hang en stevig hang, denk ik, nou, dit gaat eigenlijk best lekker. Straks. Jullie zijn al 11 minuten aan het planken op zeer hoog niveau. Dit kan wel eens mijn proef worden. Ik denk dat ik echt klaar ben. We zijn niet meer als team aan het strijden. We zijn nu alleen aan het strijden. Ieder voor zich. En dat wordt eigenlijk alleen maar erger. Tobias die had een heel goed recept aan mij verteld. Over een groentelasagne die hij maakt. Waarin hij al de groenten op de barbecue langzaam gaat roosteren. En dat is gewoon het enige waar ik aan denk. En ik ga gewoon al die stapjes af. Dit is een Robinson klassieker. Daar weet Kevin alles van. Hij valt helaas af. Een van de dingen waar ik gewoon niet goed in ben, en ik heb het geoefend, maar het is gewoon niet beter geworden, is grip. Gewoon grip in mijn handen. En dan ben ik heel erg voor iemand. Want vlak voor de proef vroeg ik aan Amier, wie neem je mee als je wint? En ze zei gelijk, jij. Ik zei, oh ja, ik jou ook. Maar ik ben vanaf dat moment dat ik in het water sta dus ontzettend voor Amier. Want ik denk, ja, dan mag je wel mee. Niet opgeven, dus blijf door de pijn gaan. En hopelijk win je. Ik draai opnieuw aan het wiel. En dan wordt het wel zwaarder en dan kom je op een punt. Ga ik nu alles geven? We zijn 8 minuten bezig. Of ga ik weer een beetje die middenmotor zijn, die niet zo gevaarlijk is voor de top? Noordin valt af. Er zijn nog maar 5 expeditieleden over. Tobias en Camille vallen af. Ik laat voorzichtig een beetje los en de zwaartekracht doet de rest. Ik val voorover het water in en ja, op dat moment hoor ik ook nog een plons naast me. Camille die heeft ook losgelaten. We hebben nog 3 expeditieleden over. Wie sleept die immuniteitsketting binnen? Dat is wat er op het spel staat. We staan met z'n drieën. Sie staat naast mij. En Matja staat naast mij. En heel dat recept, ik laat het helemaal los. Ik heb nooit het pasta deeg kunnen maken. En 7 man is er al af. Aangezien jullie het zo lang volhouden, ga ik weer draaien. En ik heb nog best wel wat kracht over. Dit kan wel eens mijn proef worden. Jullie zijn al 11 minuten aan het planken op zeer hoog niveau. Ik heb alles gegeven. Trots op mezelf sowieso. Met al die dingetjes dat ik had, heb ik het heel goed gedaan voor mezelf. Dat is belangrijk. Het zicht valt er gewoon van af. En ik kijk naast me en ik sta daar met Matjas. Dit is gewoon het eerste moment dat ik denk, holy shit, kan ik dit winnen?
jij laat vallen neem ik je mee. Jongens. En Matthias valt. Dat betekent dat Amier de winnaar is van deze proef. Gefeliciteerd. En Matthias plonst in het water. En ik kijk omhoog. En ik heb gewoon de eerste individuele proef van Expeditie Robinson 2025 gewonnen. En ineens hoor ik in mijn oor Amier die zegt... Mattie, als je je laat vallen neem ik je mee naar Winnaarseiland. Amier, gefeliciteerd. Je bleef het langst hangen. De winnaar van deze proef. Hoe voel je je? Ja, bizar. Ik had het eerlijk gezegd niet verwacht. Maar je hebt echt een heel goed gevoel. Vincent, jij viel als eerste af. Ja. Wat gebeurde er? Nou, ik zal geen excuses maken, maar ik heb echt helemaal niet geslapen vannacht. Dus mijn energiepeiltje was sowieso best wel laag. En ik heb mijn best gedaan, ik heb geprobeerd, maar dit is ook niet echt mijn proef. Dus ja, geen slaap hakt er natuurlijk in. Dan gaat het snel. Amier, jij krijgt de immuniteitsketting. Kom maar naar voren. Alsjeblieft, gefeliciteerd. Jij gaat ook naar Winnaarseiland. Maar je gaat niet alleen. Je mag maar liefst 2 mensen meenemen. Aan jou de vraag, wie zijn dat? Er is 1 iemand die echt een bizarre expeditie al heeft gehad. En ik weet toevallig dat als Lies mensen mee had mogen nemen, dan had ze hem meegenomen. Dus dat is Noordin. Oh, Noordin, jij gaat naar Winnaarseiland. Je hebt erover gefantaseerd en dreams come through. Ik vind het echt, ik had het echt niet verwacht en ik waardeer het echt heel erg. Dus ik vind het echt super lief van je. Alsjeblieft. Nou, 1 is check. Ja. Noordin gaat mee naar Winnaarseiland. Maar wie is de andere persoon? Nou, je kan natuurlijk niet een grapje maken en dan dat we vervolgens niet nakomen. Dus Matthias, jij mag ook mee. Dankjewel, dankjewel. Matthias gaat mee naar Winnaarseiland. Oké. Ik vind het een lastige keuze, ook omdat Noordin niet in ons bondje zit. Waar plaatst mij dan dit in dit bondje? Dus opeens ga ik niet alleen twijfelen aan haar en mijn vertrouwen in haar, maar ook aan het bondje waar ik toch dacht in te zitten. Maar ik baal wel vreselijk. Amier, er is meer. Zoals je ziet. Ja. Ik ga jou nu een paar keuzes voorleggen. Of je gaat hier weg met 1 van deze 3 kokers. Ja. In 1 van de kokers zitten 2 extra stemmen. In een andere koker zit 1 extra stem. En in een andere koker zit weer het blok. Ik zie je denken, het blok? Wat is dat? Dat is nieuw. Oh. Ik heb hier het showmodel. Dit blok kan je inzetten tijdens een eilandraad. Je kan daarmee voorkomen dat iemand zijn stem kan uitbrengen. Oh. Je blokkeert dus diegene om te stemmen. Oké. Het is een krachtig tactisch wapen. En die zit dus in 1 van deze 3 kokers. Of je kan gaan voor een heerlijke maaltijd. Oh. Dat is een inktvisje, ja. Ja, mijn grote liefde is wel eten, dus ik ga wel voor eten. Jij gaat voor eten? Ja, 100%. Dat is jouw keuze, Amier. Ik zou zeggen, neem hem mee. Goeie keuze, lekker. Oké, expeditieleden, voor de volledigheid. Op de eilandraad krijg je 2 extra stemmen. Bovendien krijg je elke eilandraad 1 stem. Dat zijn dus 3 stemmen in totaal. Je zet elke eilandraad minimaal 1 stem in. De stemmen die jullie voor de samensmelting hadden, zitten nog steeds in je koker. Helder? Ja. Oké dan. Amier, Matthias, Noordin, ga genieten van Winnaarseiland. Dankjewel. De rest mag terug naar het samensmeltingseiland Berusson. Tot ziens op de eilandraad. Ik moet heel eerlijk zeggen dat het mij
heel erg gepakt heeft. Zij heeft een bepaalde erkenning aan mij gegeven waar ik niet om gevraagd heb. Dat iemand anders jou respect of jou zielig vindt tegelijk. En jou eruit pikt om mee te gaan naar Winner's Eiland. Dat is een heel groot gebaar waar ik haar heel dankbaar voor ben. Eindelijk samen op een eiland. Nou, heeft ze ook nog de 2 mensen meegenomen die ik persoonlijk ook had gekozen. Dus ik kan mijn geluk niet op. Ik ben zo trots op jou. Oh, wat goed. Wat zo leuk dat je er bent. Ben je alsnog? Ben ik er alsnog? Ben je er alsnog? Zo gezellig. Wat een mooi eiland. Ik niet normaal. Zo, het is hier zo mooi. Echt waanzinnig. Holy shit. Nou, laat het je huis zien. Ja, show us around. Het is gewoon het witste zand dat je ooit hebt gezien. En de mooiste blauwe zee die je ooit hebt gezien. Het is gewoon echt een paradijs op aarde. Wauw. Die zat dan wat schelpjes neergelegd en wat koraalstukjes die ze had gevonden in het huisje. En er zat een mooi kampvuurtje gebouwd. Toen zei ik tegen Matthias, als jij laat vallen, dan neem ik je mee. Dat heb ik gedaan. Ik had nog veel langer kunnen. Nee, ik had echt geen seconde langer kunnen staan. Dat is echt niet normaal. Ja, lekker man. En zo lief dat je Noorden mee heeft genomen. Ja. Ik weet wel, de volgende proef moet ik echt winnen. Want dit is waar ik hoor. En dit is waar ik niet als gast hoor. Dit moet gewoon mijn eiland worden. Op Berusson is het minder genieten. Daar worden de plannetjes gesmeed voor de aankomende eilandraad. Vincent begint al met een achterstand. Dit was ook geen proef voor mij, hè? Hangen en dat soort dingen, dat is niet voor mij. Had je hem graag willen winnen? Ik wil alles graag willen winnen, joh. Ja, ik ga altijd ervoor. Nou, er is opeens een hele andere dynamiek. Ik wil niet zeggen dat de sfeer slecht is, zeker niet. Maar ik voel toch, er gaan gekke dingen gebeuren bij de eilandraad. En ik denk niet dat ik me te veel zorgen moet maken, maar ik denk wel dat Sie zich zorgen moet maken. Ja, ik heb je stond strak. Opeens, ploef, was je... Ja, kijk, kramp hier. Deze, toen ik had gevallen, ja. Die begon een beetje pijn te doen. Ik heb zweethandjes. Mochten jullie zo hout zoeken en iets tegenkomen wat als snijplank kan fungeren, dan hou ik me heel warm aanbevolen. Goed, verder? Oh, misschien is dat wel een goeie. Ja, top. Hey, Toby, jij als meesterchef. Die inktvis zag er wel goed uit, hè? Dat zag er helaas wel heel goed uit. Wat had jij ermee gemaakt? Nou ja, ik had die tentakeltjes even klein gehakt. Dat was super lekker in een fried rice. Ja, en dat lijfje kun je natuurlijk heel goed gebruiken om ringetjes van te hakken. En we hebben natuurlijk alles voor een beslag. Dus je kan water, bloemen, calamaris, ja. Oh, kan je ophouden? Oh, ja. Ja. Dank je. Ja. Nee, dankjewel. Heel erg lekker. Dankjewel, jongen. Ik kan goed tegen mijn verlies, maar ja, 2 inktvissen die aan mijn neus voorbij gaan, dat doet wel een klein beetje pijn. Zeker als auteur van een viskookboek bloedt mijn hart natuurlijk een beetje dat aan mijn neus voorbij gaat en ik vanavond weer aan de droge rijst met cassave zit. Amié heeft ook nog wel een lekker inktvisreceptje op haar repertoire. Maar eerst een kleine biologieles. De kop, daar doe je niks mee. Zet zo. En de tentakels wel. Ja, die kunnen we wel zo nog even doen. Als je heel vaststaat. Ja. Er zitten hier dan, als het goed is, dit zijn ze ingewanden. Die moeten er dan uit. Die hadden dan gewoon kunnen opensnakken. Dit is dus eigenlijk het skelet. Ik weet best wel wat van inktvissen en ook octopussen. En ze kunnen dat hele beestje een beetje zo samen uit elkaar pluizen. Het is een beetje als een soort van biologieles die je vroeger had. Waarin je dan een hart gaat ontleden of een kikker gaat ontleden. Maar dan met een inktvis. Ik hoop dat Tobias trots op ons is als hij dit terugziet. Als hij dan zit voor de camera. Nee, ze doen het helemaal verkeerd. Oh, verschrikkelijk. Kijk dan. Oh, kijk dan. Er zitten gewoon vissen in zijn maag. Maar echt meerdere. Oh, hier meerdere. Kijk dan. 1. Oh, heel veel. Zo, deze is nog honger. 2. Die zou nog bijna extra kunnen eten. 4 vissen. 4 vissen zitten er gewoon in. Zijn er nog nieuwtjes uit het kamp? Ik denk dat Sie wel de lul is. Iedereen wil denk ik op Sie, maar ik kan niet zo... Op Sie,
Je moet een beetje meegaan met de groep, toch? Ja, dat is exact hetzelfde probleem waar ik in zat in dat schuitje. Ik heb nu die immuniteit van hen, dus ik zit sowieso safe deze keer. Ja. Maar ga je gelijk in? Ja. Ja, na vorige keer vertrouw ik helemaal niemand meer. Dat betekent, Noordin, Het zit erop. dat jij de meeste stemmen hebt. Ik heb gewoon helemaal niks doorgehad. Volgens mij zit ik met een bioloog en een kok, maar het lijken allemaal wel acteurs. Nou, ik ga in ieder geval niet op jou. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Ziet er wel lekker uit, jongen. Heel benieuwd. Ik Nou, ga zo'n Lies. pootje pakken, want Ja. die is wel echt... Ogen dicht. Proost. Cheers. Ah. Veel ook. Ja, echt lekker. Lekker? geweldig. Het is 3 weken geleden dat ze voor het eerst voet aan land zetten op het onbewoonde eiland. En sinds de samensmelting is de strijd en het verblijf heftiger geworden. We zijn niet meer als team aan het strijden. We zijn nu alleen aan het strijden. Ieder voor zich. En dat voelt ook heel anders. Het voelt allemaal eenzaam. En dat wordt eigenlijk alleen maar erger. En het wordt echt zo erg dat ik het gewoon niet meer... Ik denk, hou meer weg. Ik denk dat ik echt klaar ben. Ik wil gewoon eigenlijk aan de groep vragen... joh, stem gewoon op mij. Want dan heeft iedereen die nog wil echt een kans. Ja, ik snap dat ook volledig. En ik denk dat je verder bent gekomen dan jezelf en anderen hadden gedacht. Het is alleen zo, mijn positie is wat afgezwakt sinds Robin en Koen eruit liggen. Dus Ja, ik kan zeggen, ik stem op jou. Maar ik heb het vermoeden dat de rest dat niet gaat doen. Het is een heel raar spel, want degenen die naar huis willen, willen we houden. En degenen die willen blijven, willen we weg hebben. Ja. Het is wel gewoon een spel. Ik denk dat je het met de groep gewoon moet delen. Ja. Straks. Lies, ben je er klaar voor? Ja! Ambié, ben je er klaar voor? Ja! Go! Ik ruik hier een klein beetje chantage rietjes. Ze zeggen gewoon, dit moet je doen en anders verneuk het vuur allemaal. Vind ik wel een dingetje, want zo werkt het natuurlijk niet. Hey guys. Juist. Oh, ja. Hey. Ik heb het al met Clifford over gehad. Maar ik ben echt klaar. En ik wil ook gewoon niet meer... Ik wil je echt met klem vragen, stem gewoon op mij vanavond. Ik mis mijn kinderen echt ontzettend. En mijn man. En ik weet dat er plannen zijn. Maar ik kan ook opgeven nu. Dat is ook prima. Maar dan zit ik net zo goed met een padstelling. Als ik het even mag vertalen. Gaan jullie dat doen? Zo ja, fijn. Zo nee, dan geef ik op. Het is wel lastig met het spel, Lin. Ik snap dat als je naar huis wil, dan wil je bang of het altijd weg. Maar ik denk echt... Lastig. Wij met mensen die op Winnaars Eiland zitten een balletje uitgedacht. En daarin is iemand naar voren gekomen waar we op gaan stemmen. Die mensen kunnen we natuurlijk nooit meer bereiken. Nee, maar het zijn er toch niet meer dan wij? Nee, maar het wordt een beetje het plan. Maar dat snap je denk ik helemaal overhoop. Ik vraag het jullie. Mocht het dan echt de andere kant opvallen, dan laat het me weten. Dan ga ik... Daar ga je, ja. Ja, dit is lastig voor iedereen. Misschien heel even laten bezinken? Ja. Hè? Linda die is in blinde paniek, die is helemaal de weg kwijt. En die probeert eigenlijk een soort ons van in een bepaalde hoek te drukken. Door te zeggen van je moet op mij stemmen, want anders ga ik er vrijwillig uit. Ja, dat vind ik wel een dingetje, want zo werkt het natuurlijk niet. Ik ruik hier een klein beetje chantage rietjes. Ze zeggen gewoon, dit moet je doen en anders verneuk het vuur allemaal. Ja. Dat is eigenlijk waar het neerkomt. Ja, chantage. Zoek het lekker uit. Ik denk dat we weinig andere keuze hebben. Nou ja, we hebben een keuze, alleen het is een beetje een valse keuze. In mond houden. We kunnen zeggen dat we gaan stemmen en het niet doen. Ja, laten we dat doen. We hebben de tegenstand eigenlijk schaakmat gezet. En ja, als er dan in één keer zulke soort dingen worden besloten, dan ga je een paar zetten terug met het schaken en dan kan je niet meer verder. Dus dat vind ik wel, wel jammer.
vind het bijzonder. Een hele vreemde actie. Ik wil echt nog even tegen je zeggen dat ik het echt super lief vind dat ik mee mocht. Je hebt het echt heel ziek gedaan. Dankjewel. Dus dit is echt verdiend dat je hier, dat jij hier bent. Kijk, en nu jullie hier toch zijn, heb ik ook een momentje dat ik gelijk gewoon aan jullie kan vragen van... Wat is een beetje... Hoe kan ik verder komen? Ja, hoe kan ik... Wie is met wie? Hoe is met wat? Want ik heb geen idee omdat ik zo lang eruit ben geweest. Voor mij voelen jullie als één hele grote kliek met z'n allen. Ja. Zijn jullie team Zuid en Lies hoort daarbij en gaan één op één gaat gewoon iemand eruit? Of heb ik dat verkeerd? Nou ja, onze strategie was inderdaad wel om zo snel mogelijk de sterke spelers eruit te krijgen. Ja, dus C staat wel hoog op die... Ja, C staat wel hoog op het lijstje. Kijk, jou hebben we al eens geprobeerd. Je bent weer terug. Ja, met een beetje onkruid dat niet uit te roeien is. En voor vanavond dat dan... Volgens mij is vanavond wel plan. Vanavond is er wel alles op C, Ja. Maar als er bijvoorbeeld iets is waar ik me bij aan kan sluiten. Je bent wel nog gegroeid. Ja. Absoluut. Want ik had echt nog... Wij hadden echt nog geen woord met elkaar gewisseld. Maar ik denk dat deze dagen wel echt geholpen hebben, ja. Absoluut. Ik zou ook wel liever, stel wij mogen zover komen, liever in een halve finale staan met bijvoorbeeld een jou dan met een Linda. Ja. Ik jou wel als een waardigere Robinson-speler zie. Ja. Zij zeggen eigenlijk dat er een soort van bondje is waar ik eventueel wel bij kan. Maar ik weet ook van nu die munt daar ligt, had ik het voor het spel misschien anders moeten spelen. Dan heb ik nog een beetje hoop dat ik wat langer kan blijven. In ieder geval, ik heb hele leuke dagen, een hele leuke avond met jullie gehad. En nogmaals, thanks dat je me gekozen hebt, want ik heb er echt heel erg van genoten. Yo! We hebben een DM'tje. Nee, lees voor. Lies en Ambié, maak je klaar voor de strijd. Vandaag duelleren jullie voor een langer verblijf op Winnaarseiland. Dus toch wel. Ja. Oké. Ja, ik vind niks leukers dan van een spelletjes doen met vriendinnen 's avonds in het weekend. Nou, het voelt een beetje zo. Ja, ik heb er zin in eigenlijk. Gewoon heel leuk. Succes. Heel veel succes. Dankjewel. Hou het eiland gezellig. Ja, komt goed. Vermoord elkaar niet. De enige strijd die wij hebben is samen om te zorgen dat wij allebei in de finale komen. Maar ik ga 100% van haar winnen. Op Berusong strijdt Linda tegen de heimwee en Marieke tegen de pijn. Maar ondanks dat voelt Surendi dat hij daarmee zeker nog niet veilig is. Ik weet dat iedereen van Zuid op mij weg. Dat weet ik. Een beetje lang al. Want ze denken ik ben de beste. Dus ze willen mij weg. En is het makkelijker voor de ene die naar de finale weg gaan. Jij wil weg, ik begrijp het. Maar jullie zijn een team, dus ik denk jij zou er ook met hun tegen mij voten dan, of niet? Als ik zou blijven vandaag, dan zou je met zou het donker eruit zien voor jou. Oké, dat begrijp ik. Oké. Die munt is een krachtig wapen, dus het is goed om altijd te hebben. Maar ja, het is ook niet leuk als ze op Noorden gaat en ik gebruik het. Ik heb het van Noorden gekregen en dan moet Noorden naar huis. Dus het is ook niet leuk, het is een dubbele gevoel. Ja, het zie door het oog van de naald. Kijk, als ze echt weggaan, dan wat gaat gebeuren vanavond bij Eiland Raad? Wat er zou kunnen gebeuren is dat er niet iemand weggestemd kan worden. En dat degene die op wie gestemd zou worden, dat die een stem tegen heeft bij de volgende eilandraad. Oké. Maar je kaarten lagen gewoon niet gunstig. Nee. Dit verandert het weer. Ja, maar ik denk ze gaan wel langzaam aftakelen. Het mentale spelletje gaat nu ook spelen. Ja, dat is het ding. Dus, komt allemaal goed, om jouw woorden te gebruiken.
Nee, komt altijd goed, altijd goed. Ik zie een emmer hangen. Het zal wel iets zijn met gaten wat je door het parcours heen moet gaan tillen met water erin. Eerste oogopslag denk ik dat deze proef mij meer ligt. Omdat ik denk dat ik conditioneel sterker ben. Welkom meiden. Wat fijn jullie te zien. Hetzelfde. Klinkt misschien gek, maar ik ben ongelooflijk trots dat hier 2 meiden staan. Want in de geschiedenis van Robinson gaat dat heel vaak niet goed. Ja, dat zijn wij ons ook bewust. Ja. Hoe was het daar op Winnaarseiland, Amié? Oh, Winnaarseiland is echt geweldig. Ja? Want Lies, jij bent er al even daar. Ja. Hoe is het? Ja, het is fantastisch. Op deze manier zit ik hier nog wel even de komende tijd, denk ik. Ja. Ik voel me echt een beetje een verwend kreng daar de hele dag. En hoe was die inktvis? Amié, jij eet geen vis, maar hoe was die voor jou? Oh, die inktvis was geweldig. We hadden een tempura-beslag gemaakt en daar die inktvis doorheen gehaald. Kort in de frituur, dat was echt... Zelfs mij liep het water in de mond. Ja, het was waanzinnig. En dan moeten jullie nu duelleren tegen elkaar, terwijl jullie hartstikke goed bevriend zijn. Hoe is dat? Ja. Wat er ook gebeurt vandaag, ik ga hier met een big smile wegzetten. Ja. En wij gaan natuurlijk ook blijven winnen, dus we gaan nooit bij elkaar kunnen slaan. Ja, dat is de focus. Dat is absoluut de focus, ja. Onze focus is dat wij samen in de finale staan. Ja. Dat zouden we echt heel vet vinden. Amié, Lies, jullie gaan tegen elkaar duelleren. De winnaar van dit duel blijft op Winnaarseiland en is dus sowieso een ronde verder. Wat moeten jullie doen? Ik heb hier een bamboegoot. Jullie beginnen zo meteen daar op het strand en je rent zo hard als je kan met deze bamboegoot naar de zee. Dan vul je de goot met water. Dan ga je over de stellage en door de stellage om het water, wat je nog over hebt, in de emmer te gieten. Er is veel water nodig, want die emmer moet uiteindelijk op de grond komen. Als de emmer op de grond staat, heb je gewonnen. Oké. Maar dames, dit is Expeditie Robinson. En je raadt het al. Wat denk je? Gaten in de bamboegoot, dat klopt. Dus jullie zullen echt een aantal keren heen en weer moeten rennen. Dus dat wordt een uitputtingsslag. Maar de prijs is dan ook groot. Winnaarseiland, daar ben je veilig. Als je verliest, ga je terug naar de eilandraad. Natuurlijk wel met immuniteit. Maar speel je wel weer mee met het spel. Hebben jullie er zin in? Heel veel, ja. Ja? Dan gaan we beginnen. Nico vertelt dat de bamboegootjes gaatjes hebben. En dat verandert wel het spel. Want dan is het echt behendig door een parcours gaan. Waardoor je het tempo echt lager moet hebben. Dus conditioneel hoeft het nu niet zo heel zwaar te zijn. Lies, ben je er klaar voor? Ja! Amié, ben je er klaar voor? Ja! 3, 2, 1, go! Die gaatjes bij mijn linkerhand kan ik ze nog net met 2 vingers zo dicht houden. Maar aan de rechterkant, ja, ik heb echt kinderhandjes. Ze zijn zo klein, dus ik kan met mijn vingers er niet dichten. Amié verliest een heleboel water. Door het obstakel is eigenlijk best oké. Eerste water in de emmer. Maar over die bamboedingen, zowel met als zonder water, dat is echt verschrikkelijk. Het enige wat ik kan doen is als een soort Bambi mijn benen er zo overheen. Oh, voorzichtig. En ik merk gewoon dat ik geen vaart kan maken daarin. En dat is gewoon echt heel irritant. Als de emmer op de grond staat, heb je gewonnen. Ze proberen beide zo min mogelijk te morsen. Het gaat weer gelijk op. Dat water, als dat eenmaal één kant op gaat, dan gaat het ook best wel in een wave. En dan wil je hem weer recht trekken door een andere kant te doen, maar dan gaat hij nog harder de andere kant op. En dan gooi je het eigenlijk zo de hele tijd van links naar rechts de bamboe uit. Hiermee maak je meters, als je maar geen water verliest. Dus ja, je kan leuk die gaten dicht houden, maar uiteindelijk moet je hem ook recht houden. Dat is ook nog belangrijk.
Amié, helaas verliest ze een heleboel. Je wil snelheid maken, maar je wil geen water verliezen. We liggen echt heel dicht op elkaar. Elke keer ben ik iets sneller, maar dan haalt Lies mij ook weer in. En we gaan echt nek aan nek. Oeh, Lies verliest een heleboel water. Op een gegeven moment besluit ik van oké, misschien moet inhalen niet de way to go zijn, maar moet ik gewoon nog meer focussen op mijn water niet verliezen. In de hoop dat ik misschien iets minder vaak heen en weer ga, maar wel met meer water ga. Er zit al flink wat water in de emmer van Amié. Als er genoeg water in zit, kantelt de wip. En als de emmer op de grond staat, heb je gewonnen. Amié heeft een kleine voorsprong. Zal dit genoeg zijn? Oeh. Amié, je hebt gewonnen! Ik heb het door! Gefeliciteerd! Ik heb gewoon weer gewonnen en ik blijf op Winnaarseiland. Ik had niet door dat ik al was. Maar Lies, hoeveel moet jij nog? Ook niet heel veel meer, hè? Ik denk 1 achter. Ja, we gingen echt nek aan nek. Wat ontzettend netjes gedaan, meiden. Heel tot. Ja, Lies, dat betekent dat jij weer terugkeert in de expeditie vanavond op de Eilandraad. Hoe is dat? Nou, ik vind het dus ook wel gewoon leuk om de mensen weer te gaan zien. Ja. Natuurlijk spannend moment vanavond. Geen idee wat er gaat gebeuren. Dus ja, en ik vind het allemaal gewoon heel erg. En dan morgen kom ik gewoon weer terug. 100%, ik zie jou morgen weer terug. Met het oog op Winnaarseiland hebben jullie echt keihard gevochten. Ja. Dus dat was waanzinnig om te zien. Dankjewel. Amié, de terechte winnaar. Dankjewel. Ja, fantastisch. Trots weer. Lies, jij mag terug naar het kamp. En ik zie jou vanavond bij de Eilandraad. Oké. Jou heb ik nog even nodig. Oh. Ik ben voor mezelf ook blij dat ik weer even naar de groep mag. Want sinds de samensmelting heb ik eigenlijk het hele nieuwe kamp nog niet gezien. En er zijn heel veel mensen die ik nog helemaal niet echt ontmoet heb. Dus ja, ik ben eigenlijk gewoon best wel blij met de uitkomst. Winnaars van het duel blijven dit seizoen op Winnaarseiland, maar kunnen toch hun stem uitbrengen op de Eilandraad. Vanavond is de Eilandraad. En daar ben jij niet bij. Het zou wel lekker zijn als je mee mag stemmen, toch? Ja. Amié, ik heb hier 1 stem voor jou. Jij stemt mee op afstand. Oh, wat vet. Denk dus heel goed na op wie je stemt. Ja. Als je het weet, schrijf je het daar op het stembriefje. En dan zorg ik dat die vanavond op de Eilandraad erbij hoort. Oké, zo, dat gaan ze niet zien aankomen. Oké. Ja? Ja. Succes. Dankjewel. Dit is toch echt een geweldige extra set die je hebt. Want niemand daar weet dat ik deze stem kan uitvoeren. Zie, jij bent gewoon een te sterke speler. Dus jij moet er zo snel mogelijk uit. Straks. We kunnen gewoon met alle gemak op Linda stemmen, omdat ze gewoon heimwee heeft. Waarom is dat geen optie? Maar moeten we nu een poppenkast in elkaar zetten, omdat we alles eraan moeten gaan doen om Tsi weg te krijgen? Nee, dat klopt niet. De wens van Linda om te vertrekken is nog steeds het gesprek van de dag. Maar Linda is even veranderlijk als het weer. Even overleg. Iedereen? Ja, misschien even handig ook. Oké. Jongens, ik moet even een verontschuldiging aanbieden, want ik was echt net heel erg bevangen door de heimwee. Ja. En ik dacht, oh ja, er is gewoon geen weg naar huis. En ik was echt heel erg wanhopig. Maar ik heb gewoon even goed erover nagedacht en wil jullie ook niet saboteren. Dus ik blijf gewoon. En ik ga gewoon zo lang volhouden als het me lukt. Sterk, krachtig. Ja. Sterke vrouw. We gaan er gewoon voor. Mooi. Ben je daar oké bij? Ja. Ja. Oké. Ja. Sorry hoor. Na een hele tijd wikken en wegen denk ik toch van nee, dit is niet de manier waarop ik wil gaan.
Ik wil gewoon tot het laatste moment blijven strijden. Ik heb zeker weten mensen die veel sterker zijn in proeven dan ik. Dus er komt een moment dat het gewoon gaat gebeuren. Maar ik wil gewoon tot het einde volhouden. Tot het niet meer kan. Morgen zit ze alleen in deze podcast. Om een Noorden. Als ik moet voorspellen, dan denk ik 90% dat jij eruit ligt vandaag. En als ik nog eens goed door blijf lullen en mijn morele emoties probeer te tonen vandaag, dan kan je nog blijven. Ik vind C zo'n fantastische vent. Maar ja, ik vrees met grote vrezen. Volgens mij is het duidelijk dat een paar mensen nu twijfelen over hun aanwezigheid in deze expeditie. Ja, en dan ontstaat er iets raars bij mij. Ja, nou ja, ik heb gewoon soms een beetje moeite met hoe nu het spel gespeeld wordt. Ik bedoel, we kunnen gewoon met alle gemak op Linda stemmen, omdat ze gewoon heimwee heeft. Waarom is dat geen optie? Je hebt op dit eiland heb je 2 kompassen, een spelkompas en een moreel kompas. Ja, mijn morele kompas die zit erg in de klauw. Ja, dat is heel duidelijk. En anderen varen nu meer op het andere kompas af en toe. En dat is... Ik zeg tegen niemand je moet blijven omdat we het spel nog spelen. Maar als je weg wil gaan en je vraagt een stem op mij, dan denk ik, dan kan je ook gewoon weggaan. Daar sta ik dan weer anders in. Ja. Snap je wat ik bedoel? Ja. Als je weg wil, ga je weg. Als er iemand weg wil, laat diegene dan gaan of zo. Maar moeten we nu een poppenkast in elkaar zetten om maar te blijven, omdat we alles eraan moeten gaan doen om C weg te krijgen? Nee, dat klopt niet. Zijn ze, de strijders. Welkom terug. Dankjewel. Hoe was het blijven? Heel leuk. Oh, gefeliciteerd. Heel lekker. Oh, wat vet. Ja, zo Nice. cool. Ja, Amier, toppertje weer. Die laat gewoon weer zich van de beste kant zien. Jongens, zijn jullie een beetje zenuwachtig voor vanavond? Bij mij ging het ineens een beetje kriebelen. Toby en Camille en Kevin, dan denk ik wel van, daar komt nog Marieke ook. Maar ineens dacht ik, Zie en Linda, wat zouden die in een schildje voeren? Maar misschien valt het reuze mee en dan zit ik me helemaal gek te maken. Je hebt een soort gesprek zo met jezelf. Ja, ik zit met mezelf een beetje te meanderen. Meanderen? Oh, jongen. Sorry. Meanderen. Ja, gemaakt niet onze student. Oh, je bent zo hilarisch. Maar, terug Noordin, hier. jij gaat natuurlijk niet op C. Op wie ga jij dan? Ja, jullie zeiden toch Linda dan? Oh ja. Ik had nooit verwacht dat zij iets in mij zagen voor een bondje. Dus dit biedt wel mogelijkheden. Alleen moet ik even kijken hoe gaat de eilandraad uitpakken, wie gaat er wel niet weg en wat gaat mijn verhaal worden. Want ja, stel C zet die munt in, dan vertrouwen ze mij natuurlijk niet meer. Ik vind het echt onwijs kloten dat nu dus dit soort toppers zoals C eruit moeten. Want laten we vooropstellen, C is gewoon echt een koning. Ik heb er wel echt minder moeite mee, maar ik heb ook niet met hem in een kamp gezeten. Ik heb deze man echt 5 minuten gesproken en that's it. Ja, ik weet het niet met C. Hij zegt dan altijd van die dingen dat ik denk, wat zeg je nou eigenlijk? Niet tinkel bij mij, nee, een tinkel bij, zegt hij dan. Het gaat zoals het moet gaan. Oh ja. Oh, zo. Het nieuws dat Linda toch blijft, heeft de verhoudingen op scherp gezet. We hebben een preek gehad van Vincent. Want hij zegt van ja, als iemand graag naar huis wil, dan moeten we diegene dat gunnen en gewoon diegene naar huis stemmen. Ja. Maar ja, ik vind dat een beetje tweeledig, want als je heel graag naar huis moet of wil, dan kun je ook opgeven. Je mag gewoon ook opgeven en dan kun je niet aan mensen vragen van, joh, leg je spel even neer. Leg het spel even neer en stem mij weer vanuit de eilandraad, want dan kom ik er beter uit. Ja, eilandraad is het spel. En niet een plek om makkelijk naar huis te gaan. Iedereen mag naar huis, maar ja, wij moeten dan wel ineens ons spel omgooien omdat zij naar huis wil. Nu wil ze weer blijven. Maar dan is het toch opgelost? Wat Vincent voor mij verkeerd interpreteert is dat diegene er wel weer bovenop is gekomen. En tegen ons allemaal heeft gezegd, sorry dat ik zo
last had van heimwee en dat ik jullie voor het blok heb gezet. Maar ik wil wel gewoon graag verder. Daar is een verschil van mening ontstaan. Want als iemand gewoon weer verder wil, dan gaat het spel gewoon weer verder. Ik begrijp het gewoon niet. Ik weet gewoon dat je er een beetje doorheen zit. Ik weet dat je naar huis wil. En dat snap ik ook heel goed. Want je hebt al volgens mij 3-4 momenten gehad dat je al ongeveer met je benen in Nederland stond. Bij wijze van spreken. En nou, dan kunnen we wel het spel gaan spelen. En kijken hoe we de sterkste spelers zo snel mogelijk geëlimineerd krijgen. Maar ja, lang zal het voor jou misschien dan niet duren. Dan denk ik, ja, waarom? Ja, dan zou je dus iemand weg gaan sturen die niet weg wil. Die gewoon een nota bene Olympisch kampioen is. Die 6 Olympische Spelen heeft meegemaakt. Die echt een potentiële kanshebber ook is om ver in dit spel te komen. Om dan vervolgens later afscheid te gaan nemen van mensen. Ja, nee, als het zo moet, dan hoeft het voor mij niet. We spelen hier een spel. Het is een schaakspel. Als ik een goed schaakstuk om kan gooien, dan moet ik dat doen. Dat zijn de regels van expeditie. En ik vind het ook heel kut. Ik heb staan janken de eerste keer dat ik iemand eruit moest stemmen die niet weg wilde. Dat is het kutste wat er is. Maar het is wel het spel. Als je schaak speelt en je kan ineens iemand schaakmat zetten, dan ga je dat niet uit medelijden niet doen. Dan doe je dat toch, omdat het er gewoon een sterke pion is. In een spel vind ik dat je je tegenstander het meest waardeert als je je beste tegenspel biedt. Jullie hebben gewoon in Zuid een bondje. Daar is voor mij als Noorderling niet tussen te komen. Jullie hebben de route al bepaald. Ik kan precies voorspellen wanneer ik eruit zou gaan in een normale situatie. Ja, dat is niet het spel wat ik wil spelen. Ik wil het met eerlijke wapens doen. En Maar ik dat mag. vind het ook heel Maar je gek kan niet dat wij... anderen veroordelen om dat op een andere manier te doen. Iemand Want dat is geeft wel- aan dat iemand eruit wil. Dus waarom zouden we nou tot morgen wachten tot iemand besluit om eruit te stappen? Om maar dat spel te willen spelen. Daar heb ik moeite mee. Dat klopt voor mij, moreel gezien klopt dat niet. Ik wil helemaal niemand voor de bus gooien. Ik wil niks negatiefs over wie dan ook zeggen. Maar ja, het zie verdient een kans. Ja, je hebt de eerste 4 proeven verloren en daardoor heb je inderdaad 4 man minder en ben je in de minderheid. Maar dan is het juist de kunst om ertussen zien te komen. Ja. En het is nu, omdat je nu geen raad meer weet en niet meer weet dat de opties zijn op. En dan ineens ga je het persoonlijk maken. Ja. Het is goed, jongens. Ja, nou ja. Ja. Het is goed. De spelregels zijn helaas zo dat het gewoon soms een hele lelijke wedstrijd is. En ja, dat levert natuurlijk wel een spannend spel op. Maar dat gaat ook op het scherpst van de snede, want dat eist heel veel van iedereen. Dan had jij voor moeten zeggen, nee, ik trek het toch gewoon, ik stap er gewoon uit. Dat kan je doen. Ja. Dat kan je nog Dat kan je nog Maar steeds. het is niet de keuze. Nee. Nu. Nee. Dus dan gaat het toch En weer ook verder. omdat ik de boel niet wil blokkeren. Ik wil jullie ook gewoon de kans geven om het spel te spelen. Ik weet ook altijd als ik Maar de eruit eerste ga. reden moet zijn, ik wil hier blijven. Nog Ja, steeds. je moet Dat niet- moet de Ja, eerste maar, reden zijn. maar ook. It's a dangerous game. I see a storm rolling in. I see the ground crumbling. Caught in a chain reaction. Ik zal waarschijnlijk de 7e zijn die weggaat. Dat kan je al van tevoren voorspellen. Misschien de 6e, misschien de 8e. De route is al bepaald. Ja, daar heb ik moeite mee. It's a dangerous game. Het is een spel en zoals hun het speelt, speel ik het ook. Gaat misschien een koude bad voor hun worden. De groep rondom Matthias, Camille en Tobias is een sterke en vooral populaire alliantie. De basis was het oude Kamp Zuid en het lijkt erop dat Kevin en Lies inmiddels ook zijn toegetreden tot deze club. De sterke spelers van het oude Kamp Noord. Daar zijn misschien alle pijlen wel op gericht vanavond. Maar er ligt ander gevaar op de loer. Want na 3 weken overleven op een onbewoond eiland zitten sommigen er echt doorheen. En stem je dan iemand weg uit medelijden? Of hou je je keihard aan je eigen spel? Expeditieleden, welkom op de Eilandraad. We wachten even op de bewoners van Winnaarseiland. Daar is geduelleerd. De verliezer schuift hier aan
samen met Matthias en Noordin. Daar zijn ze hoor. Hey guys. Hey. Hallo. Hi, gefeliciteerd Lies. Hey. Goed gedaan. Nee, juist niet. Ik heb verloren Oh shit, vandaag. oh sorry. Nou, fijn dat je er bent wel. Matthias, Winnaarseiland. Vertel, hoe was het? Ja, het voelde voor het eerst echt een beetje als vakantie of zo. Ja, dat is wel misschien gek om te zeggen, maar het was echt relaxen, ja. Kevin, hoe is het op jullie eiland? Chaos-eiland, zou ik het willen noemen. Er is heel veel gebeurd vandaag. Maar laten we zeggen dat je hier, als je hier aan meedoet, denk ik 2 kompassen hebt. Een moreel kompas en een spelerskompas. En ja, soms botsen die dingen. En dat is, denk ik, gebeurd vandaag. Met veel emoties, veel verwarring, veel spanning. En die voelen we hier, denk ik, nog steeds vandaag. Oké. Ja. Linda, hoe is het met jou? Ik denk dat ik een after merge dip heb gehad. Klinkt ik heb bekend. Enorm last van heimwee. Maar ik heb daar even de tijd voor moeten nemen. Ik ben echt gewoon gaan nadenken. Toch tot de conclusie gekomen van ja, als ik nu naar huis ga, dan zouden mijn dochters ook echt denken, mom, why? Dus ik heb mezelf maar weer beetgepakt en I'm here till they kick me out. Ja, en een dip hoort erbij. Ja, blijkbaar. Vincent, hoe is het met jou? Nou ja, het was vandaag een hectische dag. In de lijn van wat we net te horen krijgen. Wat heel vervelend is natuurlijk. Maar ondertussen wordt er ook een spel gespeeld. En ja, dat spel dat druist een beetje tegen mijn morele kompas in. Dus eerlijk gezegd heb ik ja, wel besloten om er mee te stoppen. Wat zeg jij? We willen het spel spelen. En ik vind dat bepaalde mensen niet een eerlijke kans krijgen. En ja, daar kan ik niet bij elkaar, niet recht rijmen, helaas. Maar we spelen een spel en ik begrijp nu dat je jezelf eigenlijk slachtoffert. Ja, maar dat is goed. Dat is oké. Dat is niet erg. Ik wil niet aan de poppenkast in die zin dan meedoen. Het verloop van het spel is eigenlijk al een soort van bepaald. En dat vind ik best moeilijk. Ik kom van Kamp Noord. Kamp Noord heeft absoluut een hele ingewikkelde positie gehad. Kamp Zuid is stevig blok. En je kan eigenlijk al een soort van voorspelling maken hoe dat zal gaan. En ik pas daar dan liever voor. Ja, weet je het zeker? Want Ja, ik ook weet dit wel kan zeker, onderdeel zijn van een dip. En je kan je eigen spel spelen los van iedereen. Dit is Expeditie Robinson en alles kan altijd weer een andere wending krijgen. Zeker. En dit is ook een onderdeel van een andere wending, hè? Ja. Ja. Dus ik heb het geprobeerd, maar ik zie het gewoon niet veranderen eigenlijk. Maar je geeft dus op, Vincent. Ja, dan geef ik op, ja. Dan mag je Wilson pakken Ja. en de eilandraad verlaten. Oké. Dankjewel. Dankjewel, Vincent. Succes allemaal, jongens. Heel veel sterkte met alles. Jullie zijn allemaal mensen. Ik hou van jullie. En ik hou van jullie. Ja? Ja, nee, dat is goed. Het is goed, jongens. Het is goed. Het is goed. Part of the game. Oké? Dag allemaal, jongens. Dag. Wel thuis. Dag, Vincent. Vincent, je hebt gewonnen. Nou. Wat doen wij verkeerd? We doen niks verkeerds, maar misschien moeten wij toch Spelen we het spel niet? We moeten Benidorm bastards worden. Kamp Noord wint de proef! Wilson. Door het vertrek van Vincent stemmen we vanavond niet voor een exit. Maar voor 1 stem tegen op de volgende eilandraad. Is dat duidelijk? Ja. Ja. Omdat het de eerste eilandraad is na de samensmelting, krijgen jullie allemaal eenmalig 2 extra stemmen. Daarnaast krijg je elke eilandraad 1 stem. De stemmen die je voor de samensmelting had, zitten in je koker. En je mag zelf natuurlijk weten hoeveel stemmen je inzet. Het mag natuurlijk wel maar op 1 persoon. De stem tegen, die Vincent heeft gekregen na het verliezen van de proef, telt uiteraard niet meer mee. Is het duidelijk voor iedereen? Ja. Oké dan. Let op, vanaf Winnaarseiland heeft Amier ook een stem mogen uitbrengen. En die stem zit al in de kist. We gaan stemmen. Lies, jij hebt immuniteit, dus op jou kan niet gestemd worden. Matthias, jij mag beginnen.
Sorry maat, je bent echt een fantastische vent. Kevin. Lies. Marika. Nordin. Shirendi, ook jij mag stemmen. Linda. Tot slot Tobias. Door het vrijwillige vertrek van Vincent hoeft er dus niemand vanavond naar huis. Degene die de meeste stemmen krijgt, heeft op de eerstvolgende eilandraad 1 stem tegen. Duidelijk? De stemmen. De eerste stem. Shirendi. De tweede stem. Shirendi. De derde stem. Nordin. De vierde stem. Si. Shirendi. De vijfde stem. Linda. De zesde stem. Linda. De zevende stem. Nordin. De achtste stem. Nordin. De negende stem. Kevin. De tiende stem. Marika. De 11e stem. Nordin. De 12e stem. Nordin. En de 13e en laatste stem. Nordin. Dat betekent, Nordin, dat jij de meeste stemmen hebt gehad. En dat betekent ook dat je bij de volgende eilandraad een stem tegen hebt. Ik denk dat jullie een turbulente avond achter de rug hebben. Ik ga jullie vragen om jullie fakkels te pakken en terug te gaan naar het eiland. Dank jullie wel. Succes. Volgende keer. Niemand praat met me, maar ik zit daar te chillen. Ik zie de hele show. De hele clipshow zie je. 3, 2, 1, go! Maar alles is een leercurve voor mij. Alles is een leercurve. Alle ingrediënten voor een patatje speciaal. Ik ben een eenmansbondje. Ik hoef niks meer te weten van niemand zijn plannen. Ik trek mijn eigen pan. Hij weg!